Ah, goeie. Wat nou? Oh, de scooter gaat niet aan. En wat is het probleem? Hij wil niet starten. Ja. Dus misschien heel even de helm aanzetten willen? Ben je maar eens heen? Bolzat. En waar komt hij? Bolzat ook. Ja. Wie staat te toeren? Nee, ik kom van school. En gebeurt dit vaker maar, de scooter? De eerste keer. Ja. Als het goed vies, dan schuiven we even maar die maai. Dat is goed. En dan hoop ik voor die dat hij het doet. Ja. Dit liep het erop. En zodra ik gas geef, dan gaat hij uit. Ja. Dus als ik nu gas geef, dan gaat hij uit. Ja. Heb ik 1 keer eerder gehad trouwens. Ja. Ben je nog wel blij met deze scooter? Ja. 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 Ik moet alleen even verven, dan is het goed. Ja. Maar dan komt wel thuis van de middag. Ja. Ja. Nou, succes hè!